Ja! Ja, dat is een geweldige dag. Ik ben trots op het hofleverancierschap kregen van de commissaris van de koning. Ja, heel wies mij. Elsinga Wegenbouw van Dokkum had hem vooral dwaande met groen, dik en wetterwerk. Het bedrijf bestiet nu 100 jaar. Een geweldige eer. Ook voor de 90-jarige Klaas Elsinga. De meeste keer in de stad zijn we raar op zijn dat dit gebeurd is. He? Prachtig. Hofleverancier. Afleverancier. Ik hier er nog nooit van uit. Mensen denken wel eens van, nou ja, het kist onvrede en dan best 100 jaar en dan krijg je dat. Nee, er komen allerlei adviezen bij. Het bedrijf moet financieel zoen wezen, ze moeten wartelen wezen in de mierskip. Er komen 100 jaar zeker niet mij, meisje, maar ja, we zullen alles met vertrouwen in de andere portefeuille voor volgend jaar aardig vult. Dus daar zal ik alleen nog maar werk bij komen. Dus dat zullen we met volle vertrouwen tegemoet.